17 jaar geleden zijn we hier begonnen. Toen had je in Dokkum 1 sportcentrum, dat was FitWorld. En ik was in heel wat sportcentra geweest en ik dacht, nou weet je, Dokkum heeft ook misschien wel behoefte aan een ander type sportcentrum. En dat heb ik toen zelf mogen bedenken. Zoend 1 juni is Jur Roemers net langer eigenaar van fitnesscentrum Palestra in Dokkum. Na meer dan zo'n jaar vindt hij het genoeg en had er het stokje oerjoen. Ik heb zelf 4 fitnesscentra. En als je de zaak gezond wil houden en als je energie erin wil houden, dan moet je gewoon af en toe een keus maken. Kijk, ik begin wat ouder te worden en ik moet ook nadenken over van hoe zien de komende 3 jaar eruit. Ja, en dan kun je wel denken, ik kan nog 3 jaar door. Maar opeens kwam Stefan voorbij en die zei, nou dat lijkt mij wel wat. Dus ja, dan ga je erover nadenken en dan is het geregeld. De nieuwe eigenaars binnen bekende gezichten voor de leden. Stefan en Hanna werken en sporten al jaren bij Palestra en nemen nou de zaak oer. Dat is toch wel een beetje gegroeid bij ons samen. Stefan die loopt hier al zo lang rond en hij heeft altijd gezegd van nou ooit dan wil ik nog eens iets voor mezelf beginnen. En toen we elkaar hebben leren kennen is dat uitgegroeid tot een gezamenlijke droom. De nieuwe eigenaars hadden een soort nog 10 en zullen voor eerst net een soort verhoor de zaak. We hebben wel ideeën, alleen het is gewoon een mooi centrum zoals het nu al is. Het voelt als een tweede huiskamer aan en dat is precies wat wij ook willen. We willen op eenzelfde voet doorgaan. Tuurlijk zullen sommige dingen een beetje anders worden, maar dat is voor in de toekomst. En de oude eigenaar, die zal zijn gezicht nog geregeld litten. Ik ga je nog gewoon lesgeven en ik verzorg je nog PT, personal training, voor de mensen met wie ik dat nu ook doe. En ik blijf hier gewoon de dingen doen die ik leuk vind en waarvan zij denken dat ik ze goed kan helpen.